Tientallen bedrijven weigeren mee te werken aan onderzoek naar PFAS in de grond. En de provincie staat machteloos, want het verplichten kan niet. En verder in deze uitzending. Strenge maatregelen in buitenbaden en op jacht naar haaien. Goedenavond. De provincie wil bij 48 bedrijven in Zeeland op hun terrein bodemonderzoek doen naar PFAS-chemicaliën. Maar de helft van die bedrijven weigert daaraan mee te werken. Een lastige kwestie voor de provincie, want je kunt zo'n onderzoek niet afdwingen. Dat behoort tot de juridische onmogelijkheden. Als je op het moment dat je het wil afdwingen en ze verzetten zich, dan stranden we toch. Dus ja, het kan niet. Na archiefonderzoeken bleken 132 locaties verdacht te zijn van vervuiling met PFAS. De provincie wil er graag 48 onderzoeken, omdat daar de vervuiling het ernstigst is of omdat de vervuiling de meeste risico's vormt voor de omgeving. Maar 23 bedrijven houden de deur dicht. Van der Velde probeert het positief te zien. Je kunt hier op verschillende manieren naar kijken. Wij hebben bedacht dat het goed zou zijn om te bezien waar zouden risico's kunnen zijn. En dan te bevragen, ben je bereid op vrijwillige basis daaraan mee te doen. Gelukkig zijn er best een aantal die dat willen. En dat is al winst. Waarom bedrijven weigeren, is onduidelijk. Nou, ik kan me voorstellen dat ze zoiets hebben van, nou, we weten niet precies of daar dan de gevolgen van zijn, de consequenties. En met die onzekerheid besluiten we om dat maar niet te doen. De andere helft denk ik dat hij zoiets heeft van, nou ja, we vinden het wel belangrijk om te weten wat er in onze grond precies zit en daarom werken we mee. Volgens voormalig hoogleraar Gerrit van der Veen is het niet mogelijk om bedrijven te dwingen mee te werken. Je mag niet zomaar, ook niet als je overheid bent, op een terrein van een burger of van een bedrijf komen. Wij hoeven niet, u niet, ik niet, iedereen van de overheid zomaar binnen te laten omdat het iemand van de overheid is. Die moet daarvoor een gegronde reden hebben. En dat zou je een wettelijke grondslag kunnen noemen, maar er moet in ieder geval een bevoegdheid zijn. PFAS-deskundige Giel Jonker vindt dat de wet tekortschiet. Ik denk dat als je te maken hebt met locaties die echt verdacht zijn, waar echt mogelijk sprake is van hoge concentraties PFAS, dat er gedwongen zou moeten kunnen worden. En misschien moet de wet daarvoor worden aangepast, dat is een mogelijkheid. Een andere mogelijkheid is dat de provincie of de gemeente slim omgaan met de metingen en niet zozeer op het bedrijfsterrein meet, maar ernaast. Het is wel belangrijk dat ernstige PFAS-vervuiling wordt opgeruimd, zegt Jonker. Nou, als het bedrijfsterrein vol zit met PFAS, dan heb je kans dat die PFAS zich gaan verspreiden. Het zijn erg mobiele stoffen, dus ze houden zich niet aan bedrijfsterreingrenzen. En als die stoffen zich gaan verspreiden, kunnen ze terechtkomen in het omliggende milieu en daar een gevaar vormen voor de mensen en voor dieren. Als er vervuiling wordt gevonden, gaat de rekening niet automatisch naar bedrijven. Dat hangt echt helemaal van de situatie af. Is het bedrijf waarvan de grond nu is ook de veroorzaker? Zijn er dingen gebeurd waarop hij zelf niet van heeft kunnen weten? Heeft hij het overgenomen van een ander? Of misschien door zijn eigen activiteit. Dus kortom, dat is nu op voorhand nog niet te zeggen. Omroep Zeeland heeft gevraagd om informatie over die 132 locaties. We willen graag weten welke bedrijven dat zijn, of in ieder geval om welke branches het gaat. Maar de provincie wil de informatie niet geven. We kregen een rapport waarin veel informatie is weggelakt. De provincie zou bang zijn dat bedrijven helemaal niet meer mee willen werken als hun naam op straat ligt. Alle provincies in Nederland kampen met dit probleem. En de SGP heeft Kamervragen gesteld over de kwestie. De partij vindt dat de bedrijven mee moeten werken en vraagt de verantwoordelijk staatssecretaris hoe hij daarvoor gaat zorgen. 1 jaar ging het goed bij de buitenbaden in Terneuzen. Maar na nieuwe geweldsincidenten kondigt de gemeente vandaag opnieuw strenge maatregelen aan. Dat moet ik eerlijk zeggen, wij zijn ook wel verrast. Na inderdaad een rustige zomer, waarin de maatregelen toch wel hun werk deden, zagen we toch weer een enorme toeloop. En samenloop van omstandigheden, denk ik. Het laatste bad in het Brusselse is gesloten. Dat zal meespelen en we zien ook temperaturen van boven de 30 graden. Heeft blijkbaar ook een enorme aantrekkingskracht. Grote groepen bezoekers uit de omgeving van Brussel en net over de Franse grens zorgen al langer voor overlast. Lopen door zonder te betalen, laten rommel achter en zorgen voor onveilige situaties. De gemeente is er kortom liever kwijt dan rijk. En om ze voortaan buiten de deur te houden worden er geen dagkaarten meer verkocht.
Wie een frisse duik wil nemen, moet een abonnement afsluiten. Dus we willen heel graag een gasvrije gemeente zijn, een gasvrij in onze zwembaden. We hebben ook altijd een mooie traditie van ook het grensverkeer. Alleen we zien dat dat niet langer houdbaar is. En dat betekent dat je toch terug moet naar, voor wie is het uiteindelijk bedoeld? En dat zijn de inwoners van de gemeente. Voor hen kost een abonnement rond de €25. Voor mensen buiten de gemeente het dubbele. Om een abonnement te krijgen moeten mensen zich eerst identificeren en kunnen mensen makkelijker worden geweigerd. Behalve deze maatregel wordt er op drukke dagen extra beveiliging ingezet en houdt de gemeente de mogelijkheid open om personeel met bodycams uit te rusten. De maatregelen gaan vanaf zaterdag in. Bij een woningbrand in Waterland-Kerkje is iemand om het leven gekomen. Volgens de veiligheidsregio was het geen hele grote brand en was het vuur snel geblust. Maar de bewoner van het huis aan de PC Boutenstraat raakte zwaar gewond en overleed ter plekke. 3 dagen lang wordt er bij de Oosterscheldekering gevist op haaien. Sommige worden getagd, maar niet allemaal. Dat hoeft niet. Wij doen alleen de hele grote en de hele kleintjes. Omdat we willen weten van waar gaan die naartoe. We vermoeden dat hier een geboortegrond is voor de haaien. En dan willen we vooral de grote vrouwtjes hebben, want die worden het grootste. En de pasgeboren kleine haartjes. En dan wachten we op een terugvangst en een terugmelding. Sportvisserij Nederland doet sinds 2011 onderzoek naar de dieren. We hebben 5.500 haaien in het verleden gemerkt. We hebben er meer dan 300 teruggemeld gekregen. Dus we hebben een patroon van 300 punten over de hele Noordzee waar ze gebleven zijn. Vooralsnog gaat het goed met de haaien in Zeeland, maar het sein staat wel op oranje. Dankzij dit jaarlijkse onderzoek wordt hun territorium in kaart gebracht en kunnen ze beter beschermd worden. Het kabinet wil €270 miljoen uittrekken voor scheepsbouwer Damen om daar de financiële problemen op te lossen. En de Tweede Kamer moet hiervoor morgen terugkomen van het zomerreces om erover te stemmen. Damen heeft geldproblemen omdat de bouw van een fregat vertraging heeft en dat geld dus nog niet binnen is. Voor het kabinet is het van belang dat Damen overeind blijft, want Defensie heeft grote orders geplaatst bij de Vlissingse scheepsbouwer. Het is wel opvallend dat het kabinet nu bij wil springen, omdat kort geleden bekend is geworden dat het Openbaar Ministerie Damen gaat vervolgen. Het bedrijf wordt verdacht van omkoping, valsheid in geschriften, witwassen en het overtreden van de sancties tegen Rusland. Damen zelf zegt daarover dat het OM geen haalbare zaak heeft. De 85-jarige mevrouw Goedgeluk overkomt in mei vorig jaar waar de politie nu veelvuldig voor waarschuwt. Ze wordt opgelicht door mensen die zich voordoen als agenten. Ze moet alles afgeven, van bankpas tot dierbare sieraden. Brief aan de verdachte. Op 29 mei 2024 ben ik door jou op een zeer laffe en gemene wijze opgelicht. Deze brief las Margot namens haar moeder voor tijdens de rechtszaak tegen de man die zich voordeed als agent. Vanwege de impact die het voorval op haar moeder heeft, vertelde Margot toen in de rechtbank en nu voor de camera van Omroep Zeeland het verhaal namens haar moeder. En dat het überhaupt bij iemand opkomt om oudere mensen op deze manier op te lichten. Eind mei 2024 wordt de moeder van Margot gebeld, zogenaamd door de politie, om haar te waarschuwen voor criminele activiteiten rond haar huis. Na het telefoontje komt er een man bij haar moeder thuis. Je kwam deze bewuste avond ongevraagd mijn woning binnen. Ik reageerde als verdoofd. De betreffende persoon die eiste ook dat zij ter plekke haar sieraden welke ze aan had af moest doen. De trouwring, welke ik na het overlijden van mijn echtgenoot aan die van mij heb laten vastmaken met een diamantje in het midden. Ook mijn horloge gekregen voor mijn 18e verjaardag. Heeft alles in een schoenendoos gedaan. En de betreffende persoon is na ruim een uur weggegaan. En heeft de sieraden inclusief de bankpassen meegenomen. Ik was zo angstig dat je mijn hondje of mij wat aan zou doen. Ja, die was helemaal overstuur. Ze was echt... ze realiseerde zich toen wat er allemaal gebeurd was. En ze huilde echt en ze zei van, nu ben ik alles kwijt. Ze zegt in een jaar wel, we zijn al 10 jaar ouder geworden, maar... Het bizarre was, mijn schoonmoeder, welke even oud was als mijn eigen moeder, die is het jaar daarvoor op dezelfde manier ongeveer
ook opgelicht. Dus we hadden mijn moeder ook gewaarschuwd van... Mam, mocht dit met jou gebeuren, gelijk de betreffende persoon wegklikken en niks zeggen. En dat maakt het voor haar ook zo dubbel, omdat zij zei, nee, dat zal mij waarschijnlijk niet overkomen. En toch wel. En toch wel, ja. Een jaar later wordt de man door de rechtbank veroordeeld tot 15 maanden cel, waarvan 5 voorwaardelijk. De verdachte besluit in hoger beroep te gaan. En dat is moeilijk te verkroppen voor de moeder van Margot. Het feit, die onzekerheid van hoe lang gaat het nog duren voordat het bij het gerechtshof in Den Bosch voor moet komen. Dat vind ik eigenlijk het meest frustrerende. Want uiteindelijk is hij is wel veroordeeld, maar eigenlijk ook niet. Veel zon vandaag, soms een paar stapelwolken. Het werd 21 tot 24 graden. Ook morgen overwegend zon, het wordt ietsjes warmer, net als de dagen erna. En online lees je nog over een verslag van Michiel de Ruiter... dat gestolen bleek te zijn uit het Nationaal Archief. Niemand heeft dat gemerkt, tot het document ineens opdook... in een doos op zolder bij een oud-medewerker van het archief. Je leest het hele verhaal in de app en op omroepzeeland.nl. En tot zover deze Zeeland Nu. Een hele fijne avond.